Ja, de partijen die hier aan tafel zitten, ja, de winkeliersvereniging, gemeente, brandweer, politie. En last but not least heb ik begrepen de vertegenwoordiger van het hoofdbedrijfschap detailhandel, meneer Meeuwissen. Ook ja. Nou, ik heb me een beetje ingelezen in het verhaal. Ik heb begrepen dat er een nulmeting gedaan is. Ik heb ook begrepen dat er vandaag een intentieverklaring getekend gaat worden in het kader van keurmerk Veilig Ondernemen. Ik heb begrepen dat het uiteindelijk tot een certificering gaat komen en uiteindelijk tot een, wat ik dan mag noemen, een definitief contract. Misschien niet helemaal het goede woord, maar naar een eindpunt toe waarbij we hier in de gemeente het keurmerk Veilig Ondernemen met enige trots kunnen dragen en voortzetten. Dat is het eigenlijk, dames en heren, waarvoor we bij elkaar zijn. Ik wil namens de gemeente iedereen danken. Ja, zonder de woorden te herhalen van jullie in het begin van onze bijeenkomst, om het gevoel dat de ondernemers hebben op de markt. En we hebben ook wel wat kleinere zaken bij, waar vooral ook veel dames alleen staan te werken. En daar is dit ook een prima intentieverklaring voor. Dat we elkaar wat dingen aan kunnen reiken, toe kunnen schuiven, wat meer opletten naar elkaar. En dat soort dingen geborgd worden om mogelijke kwaliteiten. Want het is nog niet zo zwaar beladen als in de steden. Maar dat wil niet zeggen dat hier helemaal niks gebeurt. Er komen ook wel lieden over de vloer en wat bepaalde mensen en personeelsleden bij ons in de winkels wel eens een onprettig gevoel bij krijgen. En met dit soort afspraken dan hebben we toch een stap in de goede richting gezet. Iedereen die er al meegewerkt heeft en nog inspanning aan doet in de toekomst, bijvoorbeeld, en die wel hartstikke bedankt.